Hier bij Hantem rekken de vrouw van de Diek en rieden de tuin in. In haar busje ziet een twabern. Bij het ongeluk rekken je niet verwoenen, maar de schrik zit er wel goed in. Ik lig nog op bed. Ineens een klap. Mijn vrouw hier kreeg van de voren zei van ik ga voort met de auto. En ik denk, oh jee, en die zit onder een auto. Nou, ik sprint van bed en ik zie wat eruit en daar zit een taxibus. Hier kreeg op je tuin, op spoorwiels. Kuipers en zijn vrouw hadden Ben uit de auto hellen. Wij gaan ze opvangen, want ze zijn gebleken om me hollen en van de schrik natuurlijk, dat we ze even in huis gaan. Mijn vrouw had ze bellen, de ouders bellen en we hebben ze naar huis gebracht. En de politie had het verder genomen. De vrouw zal neerwet taxi rijden bij Kielstra personenvervoer. Het nijs van het ongeluk had een grote impact. Wij zijn verschrikkelijk aangeslagen dat dit gebeurt. Want dit is beslist voor ons bedrijf niet goed, maar ook niet voor de mensen die bij ons werken is dit goed. Je bent een bot van schrokken. Ja, wij zijn heel erg neergeslagen. Ik had vanmorgen zelfs nog mensen die er helemaal kapot van zijn. Orenchauffeurs. Andere collega's, ja. Net iemand had in de gaten gehad dat de vrouw dronken was. Ze is van huis uit maar de taxi on het werk gaan. Het is heel gewoon bij taxibedrijven dat mensen net eerst op een zaak komen. Hoe kan dit in de toekomst voorkomen worden? Dat zou ik 1, 2, 3 niet weten. Want laten we eerlijk wezen, zodra we de mensen op de weg sturen, de chauffeurs, dan kunnen wij het ook niet meer. Wij kunnen die controles onderweg ook niet houden. Maar de band die in het busje zitten, gaat het goed. Ze binnen jaar terug een andere taxichauffeur naar Squalle bracht. Kielstra wilde er alles aan doen om het vertrouwen weer om te winnen.